eigenlijk kun je nou overal komen, weet je normaal. Eigenlijk alleen maar komen kunnen als jou door de huisarts naar het ziekenhuis verwezen binnen. Bij de chirurgie kan bijvoorbeeld mensen zelf hechtingen verwijderen. De gipskamer is open, daar laat dus de gipsmeester zien hoe dat nou werkt, om gips om te lezen. Normaal bij sprutsen hopen je toch dat je nooit op de gipskamer komt. Het grootste verschil is dat wij op dit moment, wij hebben geen bedden meer, dus patiënten kunnen net meer klinisch opgenomen worden. Soenens, dat is eigenlijk een hele unieke plek hier in Dokkum in Noordoost-Friesland. Waar we alles bieden op het gebied van gezond en vitaal ouder worden. En waar we samen met partners en zorgaanbieders uit de regio voor de mensen hier alle zorg aanbieden onder één dak. Dus je hoeft niet meer naar de gemeente toe voor het ene of naar een fysiotherapiepraktijk ergens anders. Dus wat we ook hopen is dat ook de samenwerking tussen professionals geoptimaliseerd wordt. Het is eigenlijk niet een plek waar zorg zo gecentreerd is op één plek, van preventie tot tweede lijn zorg en tot medisch specialist. Dat is uniek. Wat vindt u nou zo van het nieuwe ziekenhuis? Ja, mooi. Het is het oude ziekenhuis wat nieuw is gemaakt. Nou, ik wilde bijna zeggen tot ziens, maar ik zeg dag natuurlijk. Ja, en als het tot ziens is, dan is er wat goed. Ja, goed. Ja.